is ruimte. Vertongen krijgt die bal zo cadeau. De rommel langs beide kanten. Dan maar Origi. Origi klapt. En dit moet binnen zijn. Ja, de captain Jan Vertongen. Helemaal voor Jan Vertongen. Kijk eens aan. Naar al zijn supporters. Dat moet familie zijn. Het is de masseur die daar staat. De man die elke dag in de billen knijpt van deze Rode Duivels. De opluchting is groot. En weer halen we het, laten we zeggen, in de slotfase. In het laatste deel van de wedstrijd. Goed schot. En Kim kon hem alweer niet vasthouden. Het schot van Origi. Alweer Origi. Hij scoort niet zelf. Maar dit is meer dan een assist. Plat. En er is niemand gevolgd van die Koreanen. We zitten. En Jan Vertongen kan niet meer missen. Hij mist ook niets.